Weet je? Echt, let eens op. Kom maar. Kom maar. Kom jongen. Ja, hij zwom al hoor. Dat is weken met de arm. Kom eens, kijk eens. Goed zo. Goed zo, Fred. Doe maar. Hou vast, kom op. Goed zo, braaf hoor. Goed zo. Goed zo, kom maar. Ik heb die door de band wat zwart gedaan. Braaf hoor. Hij is niet zo duur, maar ik kan niet kwijt. Kom op, hierheen. Kom maar. Goed zo. Zo. Kom maar, Fred. Kom op. Kom op, hierheen. Kom op. Goed zo. Ja hoor. Goed zo. Hou vast. Hou vast. Kom op. Goed zo. Braaf hoor. Hey. Braaf. Los maar. Goed zo. Doe maar eens even een pop.